Aanrander gearresteerd. Startersevenement op ondernemersvakdagen. Het is vandaag 30 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Politie Venray heeft afgelopen nacht een 34-jarige man uit Venray aangehouden op verdenking van het plegen van enkele aanrandingen. Nadat rond middernacht weer een vrouw was aangerand in de nabijheid van de Sint-Antoniusveldweg, werd er een onderzoek ingesteld en is verdachte aangehouden. De man wordt verdacht in onder meer de wijk Brugske de laatste week een 6-tal aanrandingen bij vrouwen tussen de 14 en 83 te hebben gepleegd. Door deze aanrandingen was er onrust in de wijk ontstaan. De man zal morgen worden voorgeleid bij de rechtercommissaris. De politie heeft de zaak in onderzoek. Deze dagen organiseert evenementenhal Venray de ondernemersvakdagen. Een van de side-events tijdens deze beurs is de nieuwe startersbijeenkomst Ready Set Go. Het nieuwe event is een initiatief van Astrid Koersen, eigenaresse van AC Finance. Zij komt veel starters tegen door haar baan als administratiecoach en merkte dat deze mensen vaak met dezelfde vragen zitten. Heel veel starters die ik de eerste keer spreek, geef ik steeds dezelfde tips waar ze bijvoorbeeld nooit van gehoord hadden. Terwijl het hele simpele dingen zijn. Waarmee ze wel op allerlei vlakken geholpen kunnen zijn. Zowel qua ontlasting en waar ze aan beginnen. Maar bijvoorbeeld ook dat ze met bepaalde tips minder belasting betalen of dat soort zaken. Dus. Astrid is zelf in 2012 begonnen met haar eigen bedrijf. En werd daarmee starter van het tweede kwartaal in Venray. Zij weet als geen ander waar starters in het begin tegenaan lopen. Wat heel lastig is dat je van buitenaf ontzettend veel adviezen krijgt. Dus wat is waar, wat is niet waar, daar loop je tegenaan. Dus vind maar eens de goede mensen om je heen die je echt informatie kunnen verschaffen die je nodig hebt. Dat is ontzettend lastig. En daarom het starters-event Ready Set Go. Waar starters of mensen die gaan starten op verschillende vlakken advies kregen van deskundigen. Zo kregen de aanwezigen tips over administratie, online ondernemen, maar ook over de risico's, financieringen en kregen de starters een presentatie over bewust ondernemen. De ondernemersvakdagen duren nog tot vanavond 10 uur. Het Nederlandse evenement van de PDC European Tour vindt volgend jaar van 5 tot en met 7 juni plaats in Venray. De afgelopen jaren werd het darts-event in Veldhoven gehouden, maar wordt nu verplaatst naar evenementenhal Venray. Aanleiding is de goede organisatie van de evenementenhal van Hal Open Darts in 2014. Dit evenement gaat vanwege financiering echter niet terugkeren. De top van de PDC-lijst doet mee aan de European Tour. Onder andere Simon Whitlock, Gary Anderson en Adrian Lewis waren vorig jaar aanwezig. Winnaar van 2014 was Nederlands darter Michael van Gerwen. De Partij van de Arbeid vindt dat de bezwaren van de inwoners van Wansum tegen de sloop van het voormalige raadhuis serieus moeten worden genomen. De partij verwacht van het college dat samen met projectbureau Oye Wansum naar een oplossing wordt gezocht om Den Schellaar te behouden. PvdA vindt dat het enige monument van Wansum bestaansrecht heeft. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er brede opklaringen en wolkenvelden. Het koelt af naar zo'n 9 graden. Morgen overdag wordt het droog en zonnig. Bij een matige wind loopt de temperatuur 's middags op tot zo'n 19 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.